Maar bij wat? Bij iets. Wij zijn Julie en Shelly. Bij basketten. En we gaan nu... We hebben al 1 training gedaan. Kijk, 4 op ons eigen. En we gaan nu... ja, van alle dingen doen, oké? Dus hier gaan we dan. Wat gaan we eerst doen, Shelly? Lay-up. Nog één. Voor de verduidelijking, dit is een lay-up. Oké, en nu jump stop. Een jump stop. En nu free shot. Ja. En nu gaan we wisselen. Oké, ik ga met de ballen gaan. Gaan we eerst doen. Lay-up. Maar ik kan geen lay-up, hè. Ja, het trekt er toch al op, hè. We zetten dat op mijn kanaal, dat filmpje. Oké, nu gaan we op. Mijn tenen. Basket nooit met dit. Dat doet pijn. Jongen, dat is een jump. Nu free shot.